hartelijk welkom bij de 10e editie van het Congres Intranet alweer. So my keynote today was really talking about digital employee experience. It's saying that customer experience we understand and we're doing, and it's valued. What we haven't done up to this point is the same thing for staff. And there is huge value in saying, what is a great digital experience that we are going to deliver to our staff to help them be more productive, to help them serve customers better, to help us think about how to design solutions that are more holistic and more effective. Wat ik heel belangrijk vind als je aan de slag gaat met Office 365 en Teams in organisaties, is dat je er bewust van moet zijn dat Microsoft Teams een heel jong product is. Er komen heel wat kinderziektes bij kijken, daar moet je ook IT-afdelingen heel dichtbij gaan betrekken en ook de echte Office 365 experts. Ja, wees je daar bewust van, dat vind ik heel belangrijk. We're sharing our vision on the future of work. Our point of view remains that to free teams up, to release culture and increase the speed at which teams are working, we need to remove communication out of silos and emails and into shared channels where people can be that bit more effective. Don't wait for management. Don't wait for a senior level sign off, or if we see the revolution say in Slack, I know Slack we're talking here today, that's an employee revolution. First we had bring your own device, now we have bring your own software. Ik heb net gesproken over chatbots, hoe bouw je chatbots, of eigenlijk hoe doe je conversatie-interfaces. En dan niet zozeer de bouwkant ervan, maar hoe zet je het in om je gebruiker centraal te stellen, je klant centraal te stellen, hoe optimaliseer je je processen daarbij en hoe maak je het gemakkelijk voor mensen. Wat wij hebben gemerkt is dat als je je organisatie goed wil betrekken, daarbij je hele organisatie, dat het goed is om een paar voorlopers te hebben. Het zijn mensen die actief meedenken en meewerken aan de ontwikkeling van je intranet en ook helpen met het promoten van het intranet. Als je een nieuw intranet wil neerzetten, gaat het zeker niet over de techniek. Het gaat echt over het aanleren van nieuw gedrag. En ik geloof echt dat als je de organisatie betrekt, dat je al een hele belangrijke eerste stap zet naar een succesvol internet. De Internet Value Award is een prijs niet voor het mooiste intranet of de beste techniek, maar eigenlijk een intranet wat effectief is, wat een bijdrage levert aan de doelstellingen die je als organisatie hebt. En hoe beter je dat kan doen, hoe meer je natuurlijk in onze ranking stijgt voor een prijs als deze. Wat bijzonder opviel bij de winnaar was dat de manier waarop ze het intranet gebruiken in hun dagelijkse werk. Ze zijn een heel kennisintensieve organisatie, verspreid over meerdere locaties. En om die kennis te bundelen, hebben zij een tool neergezet. En al die informatie en die kennis bij elkaar leidt daar ook daadwerkelijk tot nieuwe projecten. Er wordt geld voor vrijgemaakt. En uiteindelijk leidt dat straks tot nieuwe of betere oplossingen voor hun klant. Teams, I think, are fundamentally smarter now and more experienced than they were 10 years ago. But they have to be, because organisations are getting more complex and there are more tools coming in and expectations are higher. So I still think the level of challenge that faces them is much the same as 10 years ago. We're just more ambitious now. Historically, the way our customers have focused on the enterprise was you look at your shareholders, then you focus on your customers, and then you focus on your employees. The organizations we're working with have said, well, what happens when we flip that model? And what we're seeing is you end up with better products, happier customers, and then of course your shareholders at the end of the day are quite happy. I think the biggest thing to be thinking about is mobility, right? You can know where people are, you can know what they're doing, you can have a better sense of the context of the work. So I think that's the area that I'd be focusing the most is how can we make the intranet smarter so it knows what you're doing and it can anticipate the next thing you need.